Mannen met katten, het zijn vaak voor dat soort mannen die café latte bestellen. Dat soort mannen, die houden het kopje dan met 2 handen vast. Hè? Omdat het kopje zo groot is, houden ze met 2 handen vast en dan nemen ze een slok en dan doen ze dit. En dan drinken ze een café latte met wat? Met wat? Oh, inderdaad, met sojamelk. Daar zit er 1. Ja. Of zei je soja? Kom jij uit Brabant? Ik weet niet wat ik zei. Met sojamelk, inderdaad. Met sojamelk. Want ze kunnen niet zo goed tegen lactose, die mannen. Nee, kunnen ze niet zo goed tegen. Ze houden wel van katten, maar ze kunnen niet zo goed tegen lactose. Die mannen hebben gaat de maag, die raakt een beetje van streken. En dan gaat de maag, die gaat zo'n beetje borrelen. En dan doet de maag doet een beetje... Dan kunnen ze niet... Ach man, flikker toch op. Serieus. Iedere keer als ik een volwassen vent zie die een café latte bestelt met sojamelk, heb ik zoiets van... Oh man, weet je er ook een tampon bij voor je vagin? Mannen drinken espresso. Puur, zwart, bitter. En als hij niet bitter genoeg is, potverdomme bitter lemon erbij. Dat.